Welkom hier vanaf de Schutterwei in Heidse. Wat eindelijk, als ik naar boven kijk, eindelijk druk is geworden. Maar jongens, wat hebben we toch al gaat regen vandaag hier gehad. Maar je ziet, dat maakt voor de stemming in ieder geval voor de lui allemaal niks uit. Want die zitten allemaal hier in kijken naar de Schutterwedstrijden. Er is al heel veel gebeurd vandaag. Belangrijke gasten zijn hier geweest. Er is al heel veel wedstrijden zijn er geweest. En vanochtend begon het allemaal natuurlijk met de officiële opening. En er waren een debutant bij die officiële opening, namelijk Ivo van der Bijl. Want Ivo van der Bijl, hou goed geoefend, hou zich erop gespicht. Daar mocht namelijk live bij de opening het Limburgs volkslied gaan zingen. Ja, dit is de eerste keer dit. Volgens de bestuurs al wordt hier naartoe gebracht. Best het zenuwachtig. Nee, niks. Nee, vooral is het de eerste keer en dit is weer het nieuws. En ik vind het heerlijk om nu dingen te doen. Dus ja, mijn eerste keer op mijn OLS. De gemeentevlaggen en de vendelgroet. Geef 8. Die bezunger is het tot immers normaal vastelavondsliedjes zingt en feestnummers zingt. Nu zo het gans officieel schit zingen. Ja, nou, vastelavondsliedjes is eigenlijk pas een paar jaar. Daarvoor was ik natuurlijk gewoon klassiek zanger. Alleen dat vastelavond gebeuren is erbij gekomen. En daar werd ik nu heel veel mee geassocieerd. Maar alleen weet de lui niet dat ik al 30 jaar opera zing. Dus dat is een beetje het rare eraan. Dus ik vind me vandaag ook heel erg fijn om hier gewoon op een klassieke manier het Limburgs volkslied te mogen zingen. Ja, goed hè. Ik hoorde mezelf helemaal niet. Maar dat maakt niet uit. Ik stond het korps sting achter me. Als ze dan gewoon doorzingt, dan maakt het allemaal niks uit. Maar de vertraging van de stem is een paar seconden later, dus heel vervelend zingen. Maar volgens mij ging het goed. En onder de laatste klanken van het Limburgs volkslied wordt er hier zojuist gejuich. Want ja, daar gaat het natuurlijk om. Hè. Er moesten natuurlijk al die bulkjes op de rijk af hebben. Ivo van der Bijl zong en daarna kwam er een andere hele belangrijke gast. Koning Willem-Alexander, die kwam vandaag hier naar het OLS. Ze houden het gevraagd, een paar weken geleden. Ja, meestal Christen een nee, maar van Heidse, die kregen een ja. Hij zei, ik kom. Kijk maar wie er vandaag hier rondging en heel veel interesse toonde in alles rondom het OLS. Dit is geweldig. Dat de koning vandaag hier aanwezig is, ja, dat is de kers op de taart. Kijk, het was natuurlijk een beetje druk. Er stonden behoorlijk wat journalisten naar te kijken. Dus als het dan goed komt, dan is het er altijd wel ja. Uiteindelijk wil je altijd raak schieten natuurlijk. Ja, vandaag hebben we een bijzondere gast. Wat vind je ervan? Ik vind het wel schoon dat de Limburg wat je vingen en dat hij in zijn koningschap de moeite neemt om naar Limburg te komen. Om te kijken hoe ze cultuur voortzetten. Dus ik vind het zeer waardevol voor onze Limburgse cultuur dat er vandaag de gast is in Heidse. Worden allemaal apart beoordeeld. Ja? Er zijn ook nog meer dingen. Nou, ik weet dat het vrij uitzonderlijk is dat de koning in juli nog werkbezoeken doet. Dus dit is dan een enorme waardering voor de OLS, voor de hele organisatie, dat hij toch vandaag aanwezig is. Ja, dat maakt me natuurlijk helemaal blij. Lang leven de koning! Hoezee! Hoezee! Hoezee!
hoe belangrijk de OLS is voor Limburg. Hoe belangrijk OLS is voor de gemeenschapszin. Voor niet alleen de schutterij en de harmonie, maar het hele dorp, alle vrijwilligers. En ja, het winnen hiervan is natuurlijk ongelooflijk belangrijk. Om het dan te mogen organiseren. En erg leuk om dit te kunnen meemaken een keer. En te zien wat het echt betekent hier in Limburg. Ja, en om die saamhorigheid draait het ook. En dat zien we ook hier een beetje onder de Schuttenboom. Ze helpen elkaar allemaal. Ze zijn sportief voor elkaar. Er wordt voor elkaar gejuicht. Er wordt natuurlijk ook eens een beetje naar links en rechts gekeken. Want ja, de beste natuurlijk een beetje tegenstander voor elkaar. Maar ze willen eigenlijk maar allemaal één denken. Hè. Dat is dan volgende week gewoon binnenhalen. Hier zijn die van Meersen Sint-Remigius, de Châterie. Wie gaat het voorlopig met u? Ja, we hebben helaas nu in de eerste ronde gemist. Dus we liggen er helaas uit. Vooral gehopen met ons 35-jarig bestaan dat we in ieder geval naar het kavelen zouden kunnen gaan. Maar helaas is het geluk is niet gezind geweest vandaag. Wie kent dat er gemist wordt? Ik vraag niet wie hem gemist heeft. Maar wie kent het? Wordt lastig. Ja, kijk, het is toch altijd de wind en het weer misschien zo ook een beetje. Ja, en als je zo'n stekje maar net aanraakt en dat breekt niet af, dat is toch ook altijd een beetje pech. Het heeft niet altijd te maken met oefenen, maar soms zit het gewoon tegen. Wat gaat er nu gebeuren als ze hier bij zijn dubs gemist en volgens mij hebben ze de fototas vol met bonnen hangen? Ja, dat dacht ik toch. Nou ja, wat gaat nu gebeuren? Ik denk dat we de tent ingaan en dat voor zo'n goede drinken, uiteindelijk, in het verdriet weg te drinken. Ja, dan is het zo. Vandaag was even de koning hier. Hebben ze nog even metgekregen? We hebben hem snel voorbij zien gaan, maar wie zelf in de optocht gelepen. Toen hebben we hem helaas niet meer op de tribune gezien, want toen waren we volgens mij al weg. Ja, eigenlijk bij u Châterie is altijd maar één de echte, hè? Ja, dat is helaas niet meer nu metgeschoten, maar inderdaad, de echte koning zit vandaag bij ons in de Châterie en dat is onze eigen shutterskoning natuurlijk. Ja, dat is Ramon. Hey, dankjewel jongens. Veel plezier in de tent. Houd een plaatsje vrij voor mij dan ook aan het buffet. Dan komt dat allemaal goed. Wie gaat het buffet in? Maar er zijn ook deelnemers die moeten echt nuchter blijven. Zeker als ze een wedstrijd gaan meedoen. Bijvoorbeeld de schoonheidswedstrijden. De jongens en meisjes die een instrument gaan bestelen. Maar dan heb je bijvoorbeeld ook mensen die gewoon marcheren. En dan eigenlijk een onderdeel wat ik vandaag ben gaan volgen, is eigenlijk het onderdeel wat er bijna niet meer wordt geoefend in Limburg. Er zijn nog maar 8 châterieën die dat onderdeel doen. En dat is namelijk de oude exercitie. Weer zijn metgegangen met die van wieleren. Eens kijken wie zie dat hele oude onderdeel er vanaf gebracht hebben. Wat is dit nu precies? Want dit is de oude exercitie. De oude exercitie, ja. Dat is de oude exercitie en die stamt uit 1914. En die werd gehandhaafd bij de oude exercitie van de Châterie. Dat is, en daar hebben ze een buisje van en daar stond die onderdelen allemaal in wat we moeten doen. Op, start! Wat is hier nu zo leuk aan? Nou, het is gewoon de saamhorigheid. Het is een groep hoe we het samen mee doen, dat is heel leuk. Het is van traditie wat we in ere houden. Dus dat is gewoon hartstikke leuk om dat met een paar mensen samen te mogen doen. Op de plaats! Rust! Wat is het lastigste hier aan? Het lastigste is loezen aan de commandant. Goed bewegen, goede pasjes maken, goed opletten. Moest echt geconcentreerd blijven, anders ga ze de kut kwijt. Ja, hier zijn we immers heel geconcentreerd zitten kijken. Dat duurt naar de lucht en dat kijk omleeg naar iets heel belangrijks. Wat best we eigenlijk in doen? Ik ben even voor de Châterie van Gratum aan het optekenen, namens de Châterie van Borburg. Ja, want dat doet hier onder elkaar, dat wordt altijd een beetje gewisseld. Ja, er zijn 2 Châterieën in de optochten die in elkaar lopen, die tekenen dan nog voor elkaar op. En wat moest ze dan aantekenen? Nou, ik mag kijken of de bulkers, en nu zijn ze nog aan het insheten. Daar krijg ik het seintje en dan hunt het nummer nu de linkerlaat. En dan mag hij gewoon per persoon opschrijven of ze raken. Raken ze met de peetje, is het met een krutsje. Ja, en als ze dan een krutsje moet zetten, wat deed zich dat als shutter ook? Of moest een krutsje zetten bij een andere shutterie? Ja, jammer voor die Châterie, maar het is vooral leuk want de eigen Châterie wint. Maar de gezonde rivaliteit die moet er maar zien.
succes. We gaan nog eens even weer kijken hier, want die lu gaan nu beginnen met het chaten. Hier zit ik bijvoorbeeld immers heel geconcentreerd zitten te kijken allemaal. Ik mag niet erbij, want dan mag ze natuurlijk niet meer uit de concentratie halen. Dat is alles. Ik ga ook eens hier kijken wie het gaat. Ja, dit is hier, dat is ook hier het koffer. Hier het koffer met alle keugel die erin zitten. Ja, en dan is het natuurlijk hopen dat veel schutterieën doorgaan naar de volgende week. Wie het vanavond allemaal hier weer gaat, kent je allemaal volgen op de verschillende kanalen van L1. Dan volgen we dat hier natuurlijk allemaal live. Ja, en volgende week, dan zien we er natuurlijk ook wel bij het kabelen. En dan weten we het volgend jaar de met Hevers gaat nemen. Want dat is natuurlijk het grote feest, het grote doel wat iedere schutterie kent behalen. We weten, tot volgende week, dan zien we er weer bij hier op de Schutterweg in Heidse.